Je hoort heel vaak andere marketeers spreken over, ik zou marketing willen doen zoals Uber. Uh-huh. En dan kom je daar en denk je, we hebben gewoon een ongelooflijk goed product gemaakt. Uh-huh. We hebben eigenlijk nog nooit over marketing nagedacht. Dus dat is ook wel interessant in het kader van start-ups en scale-ups. En een fantastisch product hebben. Wat ons anders maakt dan veel van de techbedrijven waar je vaak over leest, is dat wij zo ongelooflijk geworteld zijn in de echte wereld. Wij bewegen auto's en mensen door de stad heen. Wij bewegen maaltijden tussen restaurants en mensen die honger hebben. Als je bedenkt een bedrijf als Kluspot of een soort marktplaats voor diensten, die deden veel al hetzelfde als platform als wat wij doen. Maar dat gebeurt nu op een schaal dat de economie doorheeft dat er iets moet veranderen. Dat de wetgeving moet veranderen. En het interessante is voor mij als marketeer, is dat ik de mensen die met mij op het platform komen werken, of ze nou auto's gaan rijden of dat ze maaltijden gaan bezorgen, zou ik graag veel meer willen bieden, omdat ik me wil onderscheiden. In Nederland hebben wij een markt waar wij concurreren met taxibedrijven, openbaar vervoer, de fiets, de auto. In bijna alle andere landen in de wereld concurreren we met grote, ook andere platformbedrijven. Of dat Careem in het Midden-Oosten is, of Lyft in Noord-Amerika, of Yandex in Rusland, of Didi in China. Didi in China, ja. Die ook in Mexico zijn begonnen nu, hè? Ja, irritant, hè? Ja, ongelooflijk. Goede, sterke concurrent. Ja. En dat is belangrijk, omdat wat je ziet is dat die ZZP'er, die onafhankelijke ondernemer die voor ons rijdt of koeriert, die heeft een keuze. Mensen maken een bewuste keuze om bij ons te werken voor het inkomen wat ze krijgen. Wij merken, zodra wij onder een bepaalde grens gaan, omdat er bijvoorbeeld te veel chauffeurs op het platform zijn op een bepaald moment, te weinig ritjes, nou dan zakt de prijs op dat moment. Dus het is echt een actieve marktwerking. Wij bepalen die prijzen niet. De prijzen worden bepaald door hoeveel mensen bereid zijn op het moment voor een ritje te geven. Mm-hmm. Maar ik wil mogelijkheden krijgen en creëren. En dat is aan de ene kant door communicatie en merk bouwen. Aan de andere kant is het ook heel, heel tactisch. Ik wil chauffeurs bepaalde dingen bieden om loyaal te zijn aan mijn platform en hier hun werk uit te gaan voeren. Ja. En wat ik ook zie, als chauffeurs meer bij Uber werken, dat ze langzaam het verhaal van Uber beter begrijpen, dat ze meer inzicht krijgen, dat wij ook een lange relatie met ze aan kunnen gaan. En dat we op die manier ook hun weer als merkambassadeur kunnen zien, ja, vanuit hunzelf. Ja.